Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven hoog, zij leven hoog, zij leven hoog, zij leven hoog. Een introotje, Els is ook een van de moeders van die ontiegelijke zoepende bende die hier nog staat. Ook Els heeft zeggen voor zijn zoon dat het allemaal wel goed komt, omdat hij ook de komende 7 weken ontiegelijk veel moet klappen en bijna nooit toe is. Dus Els, speciaal voor dit, 60 jaar hè, dat is niet te zien. Echt. Els is precies een knapper, als ik die goed zie. Alleen de horen zien wel kort en geworden. Els, dicht mijn pols wat we gaan spelen. Ik heb hier een ganse klapper. Ik mis een paar doen we gewoon, omdat we die gewoon zelf leuk vinden, maar ik mis goed kiezen. Ja? Kies een best goed bij stem. Jawel, ook Els is goed bij stem. 60 jaar. Los even hier, hè. Ja, dat is goed bij stem. Nee, we komen net van de vingers af te wachten. Super tof, maar ik denk dat het hier nog leuker wordt. Want heen wegen we... Ja, heen we de beert af en heen wegen we roeik. Lekker roeik hier, lekker beerklappen en wat heftig glazen in de mond. Oké, Els bepaald. We doen hier zo'n nummer waar we altijd mee beginnen en dan heftig glazen, ja? Oh, Els. Ik kom om de route, heftig glazen zit er niet in. Heel leuk, heel leuk. Zijn er ook veel aan, heerlijk. Jutsie had zijn volgende nog wel even de deur op, want het is puurlijk meer mee, hè. Hier en we mogen roeien. Jutsie had ze... Wat blieft? 4 spullen dan roken. Kijk samen hier. Heb je dat al eens gezien? In de film. Bas, ik best wel meisje in, hè. Met roken en dan... Dat is een spiegel. Ja, jongen, Jutsie had ze.
Oh!